niet hier kunnen staan zonder mijn bestuursleden. Ik zie dan Mitchell Anastasia, ik zie Terence Burton, ik zie Sindra, Osepa, ik zie Danette, ik zie de Whitley, Jourens. Dus er zijn allemaal mensen die eigenlijk de kracht hebben de riem ondergestoken aan elkaar om te zeggen, vandaag willen wij een dag zijn dat wij aandacht geven aan onze culturele erfgoed. En we zijn bijzonder blij dat we rekenen op onze broeders uit Rotterdam, Delft en ook nog Amsterdam. Delft werd als eerste genoemd. Maar ja, dat is Fanny. Fanny is ook een van de stuwende krachten. Fanny Hooy. Maar het allerbeste wil ik dankbaar zijn voor Charlene Tweebong, die juist het initiatief heeft genomen boven de rivieren en ons hier in samenwerking toch hebben laten zien dat boven rivieren en onder rivieren allemaal mensen die hetzelfde DNA hebben binnen ons Caribisch gebied, maar dat het samenwerken samen sterk is. En daar ben ik bijzonder dankbaar. En natuurlijk, ik wil applaus voor onze team hiervoor, die voor het eerst een Eindhovense groep heeft opgericht. Oké, ik hou het kort. Eén ding is belangrijk. We hebben vandaag hier in Eindhoven Lichtstad Oogstfeest Parade georganiseerd. Straks hebben we ook nog de andere Caribische eilanden die aan bod komen in muziek. Maar één ding wil ik jullie eigenlijk vragen. Werk dan samen en heb ons cultuur lief, ver van huis. En wij zijn degene die ons generatie op generatie onze culturele erfgoed moeten overbrengen. Laten we vandaag beginnen met een nieuw leven hier in Eindhoven. Om te zeggen van, wij tellen ook binnen de inclusie Eindhoven. En natuurlijk, goede voorbeelden volgen. Wij staan er klaar voor jullie. En we hopen dat jullie ook als we een beroep doen, dat jullie meewerken. Denk eraan, samen sterk. Hey, dankjewel, Chip. Wauw. Weet je, normaal ga ik het in het Nederlands doen, maar ik dacht, we beginnen eerst met de papiamento taal vandaag. Bontadi, bontadi! Aha. Hey, Bosaki dat douche, weet je wat goed en heel fijn is om te zien? Miranos hende na hunto da goza. Onze mensen onder elkaar zien genieten. En dit is wat we vandaag doen. Ik zei te lukken nog staan zeggen, we. Met een keer een initiatief aan kita lukken kutinku keda bini. Dit soort initiatieven moeten doorblijven. Dit moet blijven gebeuren. Wij hebben ongeveer 136.000 Curaçaoënaars hier in Nederland wonen. 136.000 Judicorsaus, de 50 Rubianen en 50 Bonaireanos, etc. 136.000. En dit is ook wat wij doen. En dat is genieten. En dat is onze cultuur. En dat is inclusiviteit. En dat is wat ik nu vandaag hier zie. Umpa bien babosnang kadung grupo amagosa, makana hunto ko sang. Mawapa, awara kita momento pa nos bij goza. Hunto ko otro kiba, we gaan samen hier genieten. En tocarda wag in ose momento mesora. Dia 29 de juni, gobiano te organizar die bandera. Anto emocionam boiches dos ainda de grátis. Anto no senhora nan tambe, 65 plus tambe da renta grátis. Dus tudo sende grande não, wapa nos mira bosang, nos sende yona nos mucho não. Bom, danke.